En te investeren, zal ik maar zeggen, in een goed lerarenkorps. Het investeren in goed lesmateriaal, deskundigheid. Dat zijn wel hele belangrijke factoren die beter kunnen. Maar niet alleen dat, maar we hebben het ook gewoon over de fysieke omgeving. We zijn laatst ook, ik ben een tijd geleden ook op Aruba geweest en op de andere eilanden geweest. En daar hebben we een aantal onderwijsinstellingen bezocht. Nou, een van de onderwijsinstellingen had ook een heel duidelijk fysiek probleem. Dus de klaslokalen waren niet goed ingericht. Er was een gymzaal wat nog niet helemaal afgebouwd was, al jarenlang. Dus je ziet ook dat die fysieke omgeving ook een belangrijke voorwaarde is. Want als je naar school gaat, wil je ook gewoon in een goed lokaal zitten met een goede leraar, met de faciliteiten, digitale faciliteiten. Daar moeten we ook goed aan denken overigens, maar daar kunnen we misschien zo meteen nog wat over zeggen. En al die andere faciliteiten, die heb je ook gewoon nodig om een goede omgeving te creëren, waarin kinderen zich prettig voelen, waarin ze zich dus ook makkelijk kunnen ontwikkelen. En die digitale, daar zei ik net al wat over, is ook een hele belangrijke, omdat anno 2025, 26 is het inmiddels, gaat ook heel veel leerstof, leeromgevingen, digitale leeromgeving is ook een hele belangrijke factor. Dus die connectiviteit op de eilanden is denk ik ook een hele belangrijke, dat moeten we ook gewoon goed geregeld hebben. In 2026, het digitaal tijdperk kunnen we niet meer uit ons leven bannen. Dus het goed inrichten van een goed leersysteem, een goed digitaal leersysteem is denk ik van essentieel belang. Ik volg nog steeds de ontwikkelingen op de eilanden, omdat ik natuurlijk heel erg veel passie heb voor de mensen die daar wonen. En ik vind het ook belangrijk dat de dingen die we geïnitieerd hebben, dat die ook de grond raken. En dat de moties die aangenomen zijn, dat die uiteindelijk ook daadwerkelijk uitgevoerd worden. En daar ligt nog wel een puntje. Ik heb ook nog wat navragen gedaan over die motie, die ik gedaan over het verbeteren van het onderwijs, waarin bijvoorbeeld ook naschoolse opvang, kinderopvang, een aantal elementen die daarin verwerkt zijn, dat die ook gewoon goed geregeld moeten worden. En dan wat ik terugzie is dat er wel door het ministerie mondjesmaat wel regelingen worden getroffen en regelingen worden gefinancierd. Maar dat is natuurlijk niet helemaal waar we het over hebben. Wat we nodig hebben is echt een masterplan, een onderwijsmasterplan die echt ervoor gaat zorgen dat er goede, stevige, structurele hervormingen binnen het onderwijs gaan plaatsvinden. En ik denk dat het van belang is dat de staatssecretaris hiermee aan de slag gaat, van Koninklijke Relaties, maar ook de minister van Onderwijs, dat ze hun verantwoordelijkheid nemen en dat ze hun verantwoordelijkheid nemen over de afspraken en de uitvoering van de motie. Want laten we wel wezen, een parlement is er ook niet voor niks. Een parlement heeft besloten, heeft de opdracht gegeven om deze motie uit te voeren. Nou, dan kan het niet zo zijn dat een staatssecretaris en een minister van Onderwijs, dat ze dat naast zich neerleggen. Ik vind dat zij daar hun verantwoordelijkheid moeten nemen. Ik daag ze ook uit om die verantwoordelijkheid te nemen, om nog meer te doen met de achterstalligheid die er op onderwijsniveau op de eilanden duidelijk nog zichtbaar zijn.